Dan wil ik jullie nog even meenemen naar het jaar 1995. Toen klonk je computer nog zo. Gamen klonk nog zo. Nostalgie. En ik klonk nog zo. En dan, we moeten het hebben over mijn zakgeld. Waarom is dat zo laag? Kan dat niet wat hoger? En mijn stem, waarom is mijn stem zo hoog? Kan die niet wat lager? Ik had nogal late baard in de keel. Doet er verder niet toe. 1995 was natuurlijk vooral het jaar van Linda, Roos en Jessica. Hier zie je ze van links naar rechts. Jessica, Roos en Linda. Die kwamen met het nummer Ademnood. Ja, dat werd een enorme hit en Katja Schuurman en Babette van Veen zitten inmiddels midden in hun comeback season. En dan kunnen ze hier natuurlijk niet ontbreken. Dus laat je horen voor Katja Schuurman en Babette van Veen. Ja, kom op. Hallo. Ja, wat fijn dat jullie er zijn. Wat gezellig. Wat fijn dat we mochten komen. Nou, tuurlijk. Hoe gaat het? Het gaat goed. Nou, met haar iets minder. Ze heeft een longontsteking. Heb je longontsteking gehad, herstellende ervan. Dus af en toe schiet ik in een soort van... het klinkt allemaal heel ongezellig. Oké, ga een stukje verderop. Nee, ik heb je net opgezocht. Het schijnt niet besmettelijk te zijn. Klinkt... Aan ChatGPT heb je dat gevraagd. Ja. Eigenlijk wel. Weet je wat het erg is? Ik kan als ik rustig adem, gaat het best wel goed. Maar als ik lach, dan schiet ik erin. Dus... Oké, dan gaan we geen grapjes maken. Nee, kunnen we het een beetje gezellig houden? Oké, dan ga ik met Babette lachen. Ja, lijkt me goed. Ja. Doe maar. Eventjes, sorry, maar het moet toch even voor de Gen Z'ers in de zaal. Jullie speelden in het beroemdste programma, tv-programma van Nederland. Goede tijden, slechte tijden. En ineens was er een hit. Hoe ging dat? Nou, er werd een cd gemaakt van alle gastrollen en alle grote rollen in Goede Tijden. Dus mensen gingen duet zingen. Mensen deden nummers alleen. En wij zongen dus met z'n drietjes Ademnood. Eigenlijk moesten we dat met een man of 5 doen. Ja. Maar de helft haakte een soort van af. Want ze vonden de tekst een beetje schunnig. Ja. Dus eigenlijk was het Linda, Roos en Jessica, Janine en nog een paar. Ja. Maar wij bleven met z'n drieën over. Jullie dachten, fuck it, lekker schunnig, kan ons het schelen. Ja. Nee, we dachten eigenlijk, wij gaan niet ook afzeggen. En we hebben die afspraak gemaakt, we gaan gewoon. We doen dat gewoon even, zijn we daar ook weer vanaf. En toen was het de 1000ste aflevering van GTST. Dat was een enorm gala. En toen waren wij gevraagd om dan Ademnood te doen. En dat deden wij daar. En de volgende dag was het een nummer 1 hit. Ja. Holy shit. Ja. Wat? En toen? Ja, precies. Dat was ook onze helft. Ja. Nou, en toen hadden wij ineens een hit. En toen dachten we, maar wat nu? Moeten we dan niet dat nummer ergens gaan zingen? Of moeten we dan niet gaan optreden? En zo hebben wij een soort van plannetje bedacht en een boeker gezocht. En zijn we het hele land doorgegaan. En terwijl je nog in die soap speelde ook? Ja, we hebben eigenlijk gedurende heel Linda, Roos en Jessica ook gewoon in Goede Tijden gezeten. Dus je maandag tot en met vrijdag zat je in een studio. Ja. En daarna ging je... En een vrijdagavond gingen wij het hele land door. En zaterdag ook. En soms nog zondag. En dan gingen we maandag, deden we net alsof we dat allemaal niet hadden gedaan. Ja. En Kat ging op zaterdag naar Londen, naar MTV. Ik deed MTV Europe voor 24 landen. Maar hoe hield je zo'n leven vol dan? Ja, dat was natuurlijk na 2 jaar of 2,5 jaar was dat ook helemaal klaar. Ja, nee, want ik heb een documentaire gezien over die tijd met jullie. En ik zag gewoon een kleine hint van hoe jullie dat volhielden. misschien kunnen we dat fragment even kijken. Even zien, hoor. Ja, het is voornamelijk heel leuk in het busje. Oh god, nee, dit is echt heel erg. Dit is echt erg. Robert, heb je een liedje over goudvis? Of hoe zeg je het? Helvoort, waar? Helvoort. Helvoort? Nou ja, zoiets. Hellevoort. Dronken jullie ook wel eens water, of niet? Nee, eigenlijk heel weinig. Maar wij hadden dan ook weekend, hè? Ja, het was voor ons ook ons weekend. Ja. Maar ik hoorde dat jullie eigenlijk helemaal niet mochten optreden. Nee, dat klopt. We mochten 1 optreden in de week doen en we deden van Joop van den Ende. Ja. Dat was natuurlijk de baas van GTST. En die dacht, hartstikke leuk, deze spin-off. Maar het moet niet ten koste gaan van mijn soapserie. Nee. Dus ja, dan zeiden we, nee, oké, we doen maar eentje. Maar we deden er 3 op een avond. En dat 3 keer in de week. Ik heb zelf ooit, dat is lang geleden, ik heb ook een hitje gehad. Ook optredens gedaan in discotheek. Dat was echt verschrikkelijk. Maar ons probleem was, en volgens mij van jullie ook, we hadden maar 1 liedje. Maar hoe heet dat liedje? Een slimme schemer was dat met het liedje Jelle.
Heb je daar een tuentje nog Nee, daar van? heb ik geen tuentje van. Kan je het even zingen? Nee. Wel. Je bent niet zo flauw. Lieve Sien. Nee, oké, maar... nee. Maar ons probleem was, we hadden maar 1 liedje. Ja, En dat hadden was wij moeilijk. ook. Maar dan moest je dus een 20 minuten, half uur spelen. Hoe deed je Ja. dat dan? Wij deden gewoon inderdaad gewoon een paar keer dat liedje. Wij ook. Dat deden wij ook. Ja. Wij In een kwamen op. half uur deden wij 3 keer ademnood. We kwamen op met ademnood. Dan deden we een paar liedjes van andere mensen. Dan eindigden we met ademnood. En dan toegift. Tussendoor ook, ja. Toegift. Ja, Ademnood. ja. Eenmaal, Wij hadden hè? ook nog een danceversie van ons liedje. Dat was gewoon hetzelfde liedje, maar dan net iets sneller. Dat was echt fucking gênant. En we hadden op een gegeven moment kwamen we ook wel in discotheken. Zo, nu gaat het even helemaal over mij. Ik ga Ja, zo weer vinden over wij jullie. ook leuk. Kwamen we bijvoorbeeld in Bob Saloon in Uitgeest. Oh, ja. En, zo. Kunnen jullie even wat voor jezelf gaan doen? En dan was die eigenaar van Bob Saloon. Wij zeiden van, ja, we doen nog 20 minuten. Hij zei, hoeft niet. En wij zeiden, wat bedoel je? Doe maar gewoon je liedje en dan mag je weer weg. En betaal je dan wel gewoon? Ja, betaal ik gewoon. En dus die had gewoon betaald. Gewoon heel echt duizenden guldens. Zo oud zijn wij. Betaald. voor 5 minuten op een podium. Zijn wij elkaar wel eens tegengekomen? Met optredens? Volgens mij wel een keer bij... waarom vertellen we dit allemaal? Ja, ik vind het Volgens mij een keer bij TMF Café. Maar dat was jij alleen. Want jij op een gegeven moment had jij een muziekcarrière zonder Ja, jou. precies. Ik had een solo-carrière. Ja. Zeker. En oké, even terug naar de ademnoodperiode. Want jullie waren op een gegeven moment ook een soort van koninklijke familie. Want je moest ook winkels openen en zo. Oh ja, dat hebben we heel veel gedaan. Wat? Ja, maar maakten we altijd hele rare dingen mee. Ja, dat waren een Ja. soort van telefoon. Phones for You bestaat toch niet meer. En die ging... Toch? Ja. Ja. Ik heb dus het idee dat ik zeg maar, voor allerlei dingen reclame heb gemaakt die niet meer bestaan. Dus ik kan komt mij dan door beter jou. Niet zo goed teken. lasercomputers, gouden gids, phones for you. Nou goed. Huur Katjes helemaal niet in voor je reclamecampagne. Nee, dan houdt het gelijk op. Maar dus wij gingen dan inderdaad die avonden in de disco's. Maar dan gingen we 's ochtends met een limousine werden Ja. wij door het land gereden om winkels te openen. Ja, en dan deden we er 6 op een dag of zo. 6 winkels op een dag. Ja, we hebben 1 keer dat verhaal hebben wij nooit verteld. Dat is een beetje een apart Ga je dat verhaal. wel vertellen? Vertel. Ja, ga ik je wel vertellen. Ja. Nou, ik was met Guus in de Smart Shop geweest. Dat had je toen. En dan hadden we 2 potjes gehaald. 1 potje vitamine en 1 potje paddo's. Want haar toenmalige vriend wilde dat graag Moeten een we keer ook proberen. uitleggen wat smartshops zijn? Of Nee. begrijp je Nee, dat niet? hoeft niet. Dat zoeken ze maar op. Ja, doe maar ChatGPT. Google. En het waren 2 soorten gelijkaardige potjes. Die had ze in de tas gedaan. En op een gegeven moment, een tijdje later, zag ik dat zij het laatste pilletje uit het potje had genomen. Vitamine, potje in de tas. Dus niks aan de hand. En wij zitten op een gegeven moment 's ochtends om 7 uur of zo bij... Mag ik een naam noemen van een Zeker. etablissement? Absoluut. Bij de Van der Valk. Heel Als chic. Katja het doet, dan gaan ze failliet. Dus jij kan het gewoon zeggen. Ja. Dus wij zitten daar 's ochtends aan de cappuccino. We moeten 6 winkels openen. En Katja, of ook Guus, die pakt dat potje en neemt een pilletje. En ik zie haar dat ding slikken. Ik zeg, maar wat neem jij nou? Zegt ze, ja, vitamines. Ik zeg, nee, want die zijn toch op? Ze zei, wat heb je nou geslikt? Dus, maar daar zat een Engelse mevrouw bij, uit Londen, een hele hoge functie. Dus ik zeg, wij gaan even plassen. Dus Guus en ik naar de wc. Ik zeg, wat heb je nou genomen? Dus ze pakt het potje, had ze dus gewoon paddo's geslikt. 's Ochtends om 7 uur in de Van der Valk. Toen we nog 6 winkels moesten openen. Dus ik achter haar gaan staan, Heimlich-manoeuvre, vinger in je keel. Alles geprobeerd om te zorgen dat die pil eruit kwam. Nou, dat lukte dus niet. Ik Kat erbij gehaald. Ik zeg, Kat, we hebben een probleem. Ik weet niet hoe we het moeten oplossen. Wij keken elkaar aan en we zeiden, dan is er nog maar 1 ding mogelijk. Geef ons ook maar een pil. Toen zijn jullie... Wauw. En toen zijn jullie met z'n drieën helemaal high aan de paddo's een winkel gaan hebben wij openen. 6 Nou, winkels. 6 winkels en 3 discotheken. Ja. Ook dit, even voor de Gen Z'ers tussendoor. Guus is niet... Guusje, jullie zeggen Guus. Guusje is niet meer onder ons. Die is al 20 jaar geleden is zij overleden. Ja. Maar nu gaan jullie met z'n tweeën maken jullie een comeback tour. En vorig jaar zijn jullie begonnen met het grote Ademnood Discobal. Ja. Allemaal gezelligheid. Hans Klok. Ja, Kan die ook zingen? Hans Klok was onze allereerste keuze. Ja, Oh ja? Die toverde ons tevoorschijn. Dus we begonnen het Ademnood Discobal met een groot koor. Kijk, hier doe ik samen met mijn dochter, Sammy. Oh. Deden wij Britney Spears. Kijk nou. Nou, We hebben heel hard zitten oefenen op choreografie met Lucia Martas. En
Dat was echt wel heel bijzonder om dat met mijn dochter ook te kunnen Dat doen. snap ik, ja. En er komen dus nieuwe concerten aan. Klopt. Misschien moet jij er niks over vertellen, want dan gaan ze failliet. Jij... 28 november. Ja, en wie zijn er nu? Is Hans Kazan? Komt dit keer? Nee, we hebben dit keer geen illusies. Geen hè? tovenaar. Nee. Dit keer gaan we een beetje meer richting de Gabbertour. Gabbertour? Ja. Oh. Nou, Ja, we gaan, 90s. we gaan Happy Heart. sowieso echt nog meer echt het een dansfeest maken. We hebben Paul Elstak om af te sluiten, dus dat wordt hakken. Maar daar moeten we nog een beetje op oefenen. Want Ja, dat dat zag er kunnen wij helemaal vrij niet. Nou lullig joh, uit. een paar paddo's erin, komt helemaal goed, denk ik. Dat is misschien wel een goed idee. Oké, nou heel veel plezier alvast. Superleuk dat jullie er waren. Alvast veel plezier met jullie nieuwe discobal in november. En kom vooral nog een keer terug. Laat je nog een keer horen voor Katja Schuurman en Babette van Veen. En dit is de show. Dat was Katja, dat was Babette, dat was Lubach, ik was Arjen. We zien jullie morgen.